Ja, ik zo gewonnen. Ja, kan niet wachten. Kan niet wachten voor die gelegenheid. Kan zit dan met je? Huh? Wat is hij gaan doen? Ik heb je vertellen. Alles. Het is zo schuld, man. Zij maakt zich kan ook grap. Hoe bedoel je ik? Zij zei ik is een fout. Maar zij heeft alles opgemoest. En ze zei ik is een fout. Zo krijg je zaken in de feiten achter elkaar. Voor ze voor mij bling. En ik en zij is beste vrienden. En ons komen lang al samen mee, bro. Zo moet niet van mij bling. Van jouw mislukkings. Zo trap. En dan komen ze niet weer hierna toe. Verstaan ze van mij. Zo move mij, bro. Ze zal zien. Ze zal betalen voor wat ze gedaan heeft. Ja, mijn vriend. Zij zien mij, bro. Wat was ons droom eerst dat we samen beginnen met hierdie ding? Toen was aan die gesê, ons gaan samen voeren toe van die kan zijn. Ons is ons team. Blood Brothers. Hij was onze motto geweest. Maar toen besluit zij wil alleen gaan. Zo aan mij. En by the way, weet je wat ik gedaan? Ja, dat was ik. Ik heb mijn document gekopieerd. Ik heb alles opgemoest. Ik wil voor jou een les leren. Ja, ik heb het in die rug gestikt. Ik heb het verraai. Maar weet je hoe ik het gedaan? Dat zij voor mij achtergelost het. Oors toen het gezien, ons gaat samen beplannen. Samen. Maar nogthans het zij voor mij achtergelost. Je ziet niet mijn vriend. Zo voel het. Om in die rug gestikt te worden. De beste vriend. Hij is mijn beste vriend, bro. Maar ik kan niet zien hoe zij vorentoe gaan. Zo naar mij niet, mijn bro. Niet zo naar mij. Ja, ik heb alles opgemost. Wat gaat zij houden doen? Zij zal zien. Je ziet niet aan mijn vriend. Zij zal zien. Ze zal betalen voor wat ze gedaan heeft. Ik promise je dit. Ik promise je dit. We zal zien, mijn bro. We zal zien. Ik heb alles opgemost. Je zal zien. Je zal zien. Zij zal niet veel komen in mijn kant. Ik zal het niet toelaten. You know
echoing.